Dit is de Mokkadocs podcast. We gaan het hebben over de contracthiërarchie. Welkom, leuk dat je luistert of kijkt naar deze aflevering van de Mokkadocs podcast. Mijn naam is Bram van Montvoort, ik ben copywriter bij Mokkadocs en tegenover mij zit Rob Posma. Welkom. Dag Bram. De oprichter van Mokkadocs. En wij gaan het deze aflevering hebben over de contracthiërarchie. Dat is een term die ik bij Mokkadocs voor het eerst tegenkwam. Kun je kort uitleggen wat dat betekent? Ja, dat betekent dat wij hebben gekeken naar contracten en gekeken naar hoe zit nou zo'n contract in elkaar. En geconcludeerd dat er een hiërarchie in zo'n contract zit. En daarbij kun je vrij makkelijk vastpakken. Bijvoorbeeld een IT-contract zal waarschijnlijk, het hoeft niet altijd zo te zijn, maar zal waarschijnlijk de eigenaar daarvan zal waarschijnlijk een IT-manager zijn. En dus in zo'n IT-contract kunnen componenten voorkomen die gemanaged en gemonitord moeten worden. Maar uiteindelijk gaat het over het IT-contract. Dus de hoogst geplaatste persoon is die IT-manager. En als daar bijvoorbeeld een betalingsschema is afgesproken, waarbij je dus in 4 termijnen betaalt, dan is dat een financieel vraagstuk. Dus dat kun je vastkoppelen aan het contract. Daar kun je taken aan vasthangen. En als zo'n taak niet wordt geëxecuteerd, dus niet tijdig wordt uitgevoerd, is het belangrijk dat die IT-manager daarvan genotificeerd wordt, zonder dat hij verantwoordelijk is voor de finance. Dus je ziet dat er een gelaagdheid plaatsvindt binnen zo'n contract. Ja, binnen dat contract is, want de hiërarchie heb je natuurlijk altijd over verhoudingen. Ja. Is de hoogste in de boom is misschien die persoon bij IT. Ja. Terwijl, en dat is waar het volgens mij vaak fout zien gaan, dat hoeft niet de hoogste persoon in de organisatie te zijn. Nee, correct. Sterker nog, als je software zou aanschaffen die als uitgangspunt heeft voor het managen van contracten, maar vertrekt vanuit de hiërarchie van de organisatie, dan gaat die software niet datgene opleveren wat je graag zou willen. En de reden daarvan is dat als je naar een contract kijkt, en stel dat we diezelfde IT-manager weer nemen, die verantwoordelijk is voor dat IT-contract, en er is een taak die gedaan moet worden door de CEO, dus hiërarchisch de hoogst geplaatste persoon in het organigram, ja, dan zit hij toch helaas voor de CEO onder de IT-manager geplaatst in het contract. Dus hij heeft een ondergeschikte rol aan die IT-manager, terwijl hij hoger geplaatst is. Of misschien wel zitten secretaressen er nog tussen die Zelfs dat op het onderwerpniveau is en de CEO heeft alleen een taak binnen dat onderwerp. Ja, want contractmanagement gaat namelijk over het managen van het contract. En het is niet zo relevant hoe je je processen en je organigram in elkaar hebt zitten. Het is wel relevant wat je afgesproken hebt in het contract en hoe je dat onder controle wil krijgen. Zie je dat vaak dat organisaties daarmee worstelen met die verschillen in structuur? Ja, je ziet vooral bij organisaties die nog nooit contract hebben gemanaged, dat zij echt lopen te redeneren vanuit een rol. Dus ik ben de financieel directeur of ik ben de marketingmanager. En ze zijn niet echt in staat, en dat is ook logisch, want als je nog nooit echt bezig bent geweest met het managen van contracten, dan is het ook niet echt iets wat naar voren komt. Zo van, goh, dan moet ik een contracthiërarchie gaan ontwikkelen. Dat wordt niet ontwikkeld. Dat is iets wat specialisten doen, zoals wij. En wij helpen dus de bedrijven om te laten zien van, nou, als je nou vanuit de contracthiërarchie vertrekt, dan wordt het allemaal zo makkelijker en zo eenvoudiger en veel sneller. En die krijgt veel sneller de boel onder controle. En dit heeft ook niks te maken met de hiërarchie van de organisatie. Want je zou zelfs een contract kunnen managen met een leverancier die niet in het organigram voorkomt van jouw organisatie. Want dat kan een stakeholder zijn binnen je contract. Ja, maar ik kan me voorstellen dat het soms wel lastig is ook om te bepalen van, ja, maar wie is dan die contracteigenaar? Of hoe richten we dat precies in? Zeker, dat is ook niet een makkelijk spel. Maar dat antwoord kan die organisatie zelf geven. Want op zeker, ik nam dat IT-manager als voorbeeld. Maar het kan best zijn bijvoorbeeld dat er een IT-contract is gesloten voor de afdeling HR. En dan zijn het zowel de HR-manager die een rol speelt in dat IT-contract als de IT-manager. En dan kun je de vraag stellen van wie is nou de eindverantwoordelijk voor het IT-contract? Nou, die organisatie die zal daar een antwoord op hebben. Ik zou vanuit mijn positie redeneren van als het een HR-contract is, ongeacht wat de kleur is, dan is het in het belang van de HR, dus is de stakeholder HR primair verantwoordelijk voor dat contract, ondanks dat het een IT-contract is. En gaat hij die IT-manager gebruiken ten tijde van bijvoorbeeld de executie van het contract of het renewen van het contract, zodat hij zeker weet dat hij de juiste zaken blijft doen op IT-level. Maar het blijft een HR-vraagstuk. Nou, dit geeft ook aan dat elke organisatie zelf bepaalt wie nu eigenlijk een stakeholder is in zo'n contract. En dus de software die wij ontwikkeld hebben, die ondersteunt dat stuk. En dat is cruciaal voor elke onderneming, dat je software hebt die datgene volgt wat jij moet doen
in plaats van dat jij datgene gaat doen wat de software tegen jou zegt wat je moet doen. Ja, ik heb hier dat drop-down menu en dan moet ik iets invullen van de 5. Toch, het is soms lastig natuurlijk, omdat als alles al ingevuld staat, dan denk je, oh, nou, zo moet het nou eenmaal. En dan ga je dat gedachteloos doen. Dit kost elke keer weer wel wat meer denkkracht. Nee, vooral in het begin. In het begin? Ja, in het begin, want in het begin ben je er niet aan gewend. En op een zeker moment raak je daar aan gewend. Raak je gewend van, oké, wacht even, wie is nu eigenlijk hier verantwoordelijk voor? En wie moet nu eigenlijk wat doen? En als je die vraag beantwoordt van, goh, wat wil ik nu eigenlijk managen uit het contract en door wie moet dat gedaan worden, wordt het een, zeg maar, een soort routine. En als je die routine vastzet, ga je je rendement uit je contracten maximaliseren. Dus je gaat misschien ook per contractsoort kijken van, wie staat hier bovenaan de boom en wie... Ja, dat kan. En per contractsoort kan het weer zijn dat je weer een uitzondering hebt op een contractsoort. Dus moet je ook in staat kunnen zijn om daar weer op te kunnen anticiperen. En dat moet dus kunnen. Nog even over die term contracthierarchie. Dat is wel belangrijk, hè? Een contractdemocratie of zo, dat bestaat niet. Nee, hiërarchie is cruciaal. Een ondersteuning zonder hiërarchie, dat is gedoemd te mislukken. Ja, want 2 mensen zijn verantwoordelijk voor het contract. Ik noem maar wat. Dat bestaat niet. Nee. Er is ook maar 1, zeg maar, CEO. Er zijn geen 2 CEO's in een bedrijf. Er is ook maar 1 minister-president. 1 grote leider. 1 grote leider. Ja. 1 Kim. Kim Jong-Posma, dankjewel voor het aanschuiven. En tot zover deze Mokkadocs podcast over contracthierarchie. Leuk dat je keek of luisterde. En als je nou meer wil zien van onze podcast, kijk dan even op www.mokkadocs.com. Wat ik nou vergeleken met Kim Jong-il? Ja, ik dacht, gooi ik er toch even in. Gaan we die houden? Waarom niet? Oké.